De komende Olympische Spelen worden door menig land diplomatiek geboycott. De sneeuw die je bij de sportevenementen zal zien is voornamelijk nep en China wordt al jaren bekritiseerd door mensenrechtenorganisaties. Waarom worden de Spelen dan toch in Peking gehouden? Daarvoor moeten we teruggaan naar 2015. Deze steden maakten kans op het organiseren van de Spelen in 2022. Maar steeds meer potentiële gaststeden haakten af. De inwoners van het land of de regering zouden tegen zijn. Of het organiseren van de Spelen zou veel te duur zijn. Want de Olympische Spelen organiseren kost een behoorlijke smak geld. Bijna bij elke editie blijken de Spelen uiteindelijk veel prijziger dan geraamd. Terug naar 2015. Op het eind ging het nog tussen drie steden. Almaty, Peking en, favoriet, Oslo. Oslo haakte als laatste af. Er was geen politieke steun vanwege het kostenplaatje. Ook stelde het Internationaal Olympisch Comité hoge eisen waar de Nooren niet blij mee waren. Hier zie je een aantal van die voorwaarden. Met het afhaken van Oslo moest het comité kiezen uit twee steden waar de mensenrechten niet hoog in het vaandel staan. Peking en Almaty. Uiteindelijk won Peking nipt tijdens de stemrondes in 2015. Het IOC wil in de toekomst voorkomen dat veel steden afhaken vanwege de kosten en het comité blijft zitten met een politiek lastige keuze. Daarom is het kiesproces omgegooid. Hierbij overlegt het IOC achter de schermen met een stad en zullen niet allerlei landen tegen elkaar opbieden. Voor de keuze op een nieuwe gaststad valt, wordt gekeken of er al genoeg stadions zijn en of de Spelen kunnen plaatsvinden zonder dat kosten uit de pan reizen. Bij het nieuwe kiesproces worden ook zaken als mensenrechten nadrukkelijker meegenomen.